Inga Sokolovskaya uit Azerbeidzjan tegen Tatyana Kuvshinova uit Rusland. Nogmaals, we zijn afhankelijk van de beelden die we doorgezonden kregen uit Polen. We hebben een voorlopige selectie gemaakt. Er volgt uiteraard nog veel en veel meer in de komende dagen bij Eurosport. Op de rug gezien Kuvshinova. Weet die beweging net te ontwijken. Sokolovskaya doet het grondwerk. Trekt er omhoog die benen eronder, dan kun je ze mooi kantelen. Maar het wordt vakkundig gepareerd door Kuvshinova. Geen score nog. 3 minuten 21 te gaan. De partij is net een half minuut oud. Kuvshinova aanvallend. Chigari, weggestapt door Sokolovskaya. De Azerbeidzjaanse is sterk. Tikt er helemaal onderuit. Ze bleef daar staan, wilde zich verzetten. Maar het kwam daar slechts mee weg. 1 Vazari voor Sokolovskaya. De Azerbeidzjaanse. Sokolovskaya, u ziet daar in het blauw. Probeert nu die uchimata te maken terwijl Sokolovskaya op één been zit. Maar de Azerbeidzjaanse doorziet dat plan. Kuvshinova moet die aanval gaan zoeken. En dit soort aanvallen zijn eigenlijk meer bedoeld om die tijd te winnen, die belangrijke tijd die je dan nu nodig hebt. Al die seconden die tellen mee, die voorsprong behouden. Een volle Vazari staat ze voor. Sokolovskaya. En Kuvshinova zit die seconde wegtikken. Anderhalf minuut heeft ze nog te gaan. En u ziet het. De Azerbeidzjaanse vindt het wel best zo. Neemt zich zeker geen risico meer in Kuvshinova. Die zal toch echt moeten gaan. Sterke klasse deze, klasse op 48 kilogram. Ja, met al die nieuwe Sovjet-staten erbij en voormalige Sovjet-staten moet ik zeggen. Het is een heel leger van kampioenen erbij gekomen. En de Azerbeidzjaanse staat een riante Vazari voorsprong voor op Kuvshinova. Kuvshinova aan dit. Probeert variatie. Eerst die schijnweer met Uchimata, dan doorgaan met Kuvshinova. Maar Sokolovskaya staat er veel voorover gebogen daarvoor. Laat ze niet verschalken. Nu dan, oh, een hele mooie. Een soort van Okuri Ashibarai leek het. Kijk eens even hier, Ippon.
kan er niet overeind, overuit. Het ging heel snel. Het leek een Okuda als je bereid had. Even goed een... Nee, het was volgens mij een wel. De winnaar is Kuvshinova, Russia. Kuvshinova uit Rusland. Kijk nog even goed wat er gebeurt. Ze loopt mee. En dan ja hoor, allebei die benen onderuit. Okuda als je bereid. Heel mooi gedaan. Ippon.